De rust plaatsgebracht. De rouwdienst is gehouden in de Centrumkerk. Ferrier werd op 20 juli 1933 geboren en overleed op 6 januari 2022 op 88-jarige leeftijd. Derk was de oudste zoon van Johan Ferrier, de eerste president van Suriname. De auteurs Cynthia McLeod en Leo Ferrier zijn zus en broer van de overledene. Derk was landbouwkundige en socioloog. Hij was sinds 1971 algemeen directeur van het Centrum voor Economisch en Sociaal-Wetenschappelijk Onderzoek, CESWO, en auteur van verschillende sociaal-wetenschappelijke publicaties en literaire werken. Wij brengen u een fragment uit de rouwdienst. Meneer Ferrier heeft een hele grote bijdrage geleverd aan ons land in zijn rol als directeur van CESWO. Hij was een bijzondere, intelligente en onbaatzuchtig persoon die zich alles gaf om de wereld tot een betere en eerlijke plek te maken. Wat hem heel bijzonder maakte was de soort persoon die hij was en hoe hij zijn eigen leven en een ieder om zich heen benaderde. Voor ons als CESWO medewerkers was hij meer dan een directeur. Hij was de beste leider waar we ooit om konden vragen. Hij was een heel sympathieke persoon die zich kwetsbaar opstelde. Hij was optimistisch, geduldig. Aardig, kalm, grappig en altijd zeer positief. Af en toe had hij een brutale en een soort ondeugende grijs die zijn goede gevoel van humor bewees.